Kom je hier? Dan laat die jongen dan gewoon naar bed nou. Heb je er dus aan zin wat? Met hem naar douchen? Ach. Nee! Eindelijk onderwijs! Fuck yeah! Hij is in Duitsland. Babberig. Dan liet ze aanzien en dan zit wel in het buitenland. Duitsland! Wat vind jij het even? Oh, heel boven. Misschien of zo moet doen. Meisterschap. Nou, even naar Zwitserland. Zwitserland bereikt. Nog naar het huisje. Dat ben je nog net. Ben jij nog geweest? Wat een trein! Ja jongen, ik wil gewoon bij station Grauwe eens maar op staan parkeren. Maar dat gaat op het trein. Wie je dat nog daar? Maar dit best. Ja, is voor u. Dit maakt een best. Jules, je komt maar kind, joh. We zijn er! Eindelijk! Hehe. In het Saastal.